Zo, ik ga het gewoon weer doen. In 5 minuten. Goed is er niet. Het is al een hele tijd gedeeld sinds we überhaupt een filmpje gemaakt hebben. Maar we gaan het dan toch gewoon doen. Even de tijd goed zetten. Oh. Ik zet de tijd gewoon op 5 minuten. Een beetje. Gewoon dat ik kan. Oké, dat zit op 6 minuten. Oh, maar niet goed. Ik ga vandaag kijken naar Capsized. Een spel kan je kopen op Steam. Op zich best wel lach, denk ik. Ik heb het nog niet gedaan. Kijk, campaign stats. Dat is echt helemaal nul. Ja, ik ga gewoon beginnen met. Dit is een 2D platform spelke. Een beetje een getekend menu. Best wel veel tekeningen, zeg maar. Maar in-game ziet het er best wel leuk uit. Oké, ik kan ze lopen met WASD, wordt een beetje uitgelaagd. Het schijnt dat ze gewoon speelt een pupje die gestrand is op een of andere planeet. En er lopen dus allemaal dieren rond of zo, denk ik zo. Kan je gewoon rondlopen. Dat is best wel grappig, het ziet er best wel tof uit, vind ik. Een beetje getekend. Toch ook weer nee, het licht is best wel tof. Als je kunt schieten. Dat is helemaal tof. Stenen douwen, ik kan de stenen duwen. Dus er gewoon zo oplopen dan. Het geluid, het klinkt best wel ziek eigenlijk. Zetten, fire. Met de rest is dan groen is. We gaan allemaal neerscheten daar. Dat zit hier van een bol. Ah, ik kan zo'n beetje zo tegen de muur aan springen. Grappig. Ik denk dat ze wel een beetje van zo'n puzzeltjes moest doen. Hoek, shit. Ah, kijk. Kijk, kijk eens aan. Een beetje van die dingen achteruit trekken. Oh, wat is dit dan? Zo'n hullendieke. Ah, dat was. Yo. Ah, ik heb ze leven van dus. Hier is een van de radar of zo. Ja. Ik zie niet gelijk weer wat ze helemaal was. Wat is dit dan? Een lever erbij. Hoek, shift. Oh, zie nog. Oeh. Gravity Ram. Ah ja, ik kan ze dus ook kunnen graaf schieten. Wat is dat voor ding? Oh, dat die een beetje in de gaten halen. En van het ding kapot geschoten. Je moet echt de hele tijd blijven klikken, want als je één keer klikt en als je de moes moet doen, dan gebeurt er niks. Oh shit. Oh, dat is wel vet. Dat moet je vasthouden. Je ziet dus echt heel veel verschillende dingen aan het kijken. Dit is planeet. Vies. We hebben alles kapot gemaakt. Ja, dat is dus een beetje het verhaal dat ze zo vast zit op deze planeet en dat ze ik wil hier ook vanavond veel spannend doen.
graphics vind ik best wel chic. Maar gameplay is af en toe misschien een beetje lom. Ik weet het niet precies, maar niet zo ja. Switch weapon. Ach, kijk eens aan. Een soort van shotgun en machinegeweer achter. All jump, arena. Ah, kijk, ik kan ze een beetje tegen de muur aan springen. Oh, het is op zich wel grappig dat ze met de hawk, zeg maar, rijken en snel toe trekken. Ah, een jetpack. Wat is nou een astronaut zonder jetpack? Zeg ik dat eens? Ja, ik weet het wel niet. Capsized. Ah, kijk. Nog een half minuut. En dan is het al voorbij. Hoppakee. Oeh, wat is dat dan? Oh, dat trek ik gemaakt. Echt niet goed. Het is wel grappig dat de fuel van die jetpack de laatste weer op, zeg maar. Kijk, als het klaar is het klaar, want het liep niet als in de B. En dan staat er ook niet klaar. Maar dan gewoon ook kunnen stoppen. Min of meer. Ah, ik heb dat goed doen, ik heb volgens mij ook het level gehaald. Kijk, allerlei achievements. Nou, het spel kan je kopen op Steam. Ik heb geen idee wat het nu kost. Laatst kostte het 2 euro. Maar was in de aanbieding. Yes. Ik zou zeggen, volg ons op Facebook, want we willen weer meer dingen doen. Ja, tot de volgende keer.